De Trio oscilloscoop model CS1554 in niet de beste staat. De synchronisatie doet het niet. De schroeven uit de achterkant gedraaid, waarna de kap verwijderd kan worden door hem iets naar achteren te schuiven. Er blijkt dat deze pinnen aan het handvat, dat die vallen in deze openingen. Dus dat je het echt tilt aan deze beams. Zo ziet het geheel er van binnen uit. De grote buis. Met het een en ander aan stof. En we gaan hem zo verder openmaken om te kijken of we iets kunnen ontdekken. De zijkanten bleken gewoon naar achteren geschoven te kunnen worden. De onderkant zat met nog wat schroeven vast. En zo ziet het eruit aan de binnenkant, de onderkant. Er zijn in ieder geval wat condensators vervangen voor de hoogspanning. Dit ziet het er netjes uit. Aan deze kant de beeldbuis. De bovenkant van die printplaat. Ook hier een vervangen hoogspanningscondensator. De bovenkant. En de andere zijkant. Met hieronder een hoogspanningsgedeelte. Danger. Toch wel een flinke laag stof overal op. Dus we gaan eens even kijken. Ondertussen de ingangen voorzien van signaal. Aanzetten. Het rooster ligt in ieder geval op met het lampje. En er verschijnen keurig 2 traces. Waarmee hier met de positie te regelen is. Kanaal 2. Kanaal 1. Zoals gezegd, ik heb een signaal opgezet. Even kijken wat er gebeurt als we hem hier aanzetten. Er verschijnt keurig een driehoek. En hier iets wat op een blok zou moeten lijken. We kunnen kijken naar de gevoeligheid instellen. Het was al te zien dat de schakelaars dus een beetje reiniging nodig hebben. Deze gingen al spontaan. Dus dat moet in ieder geval gereinigd worden, de schakelaars. Het triggeren doet hij op zich wel. Intern. Channel 1. Of extern zelfs. Terwijl er dan niets aan hangt. Op AC. Op LF of DC niet. Ik denk dat ik nu iets van 200 kHz aanbied. De sloop reageert hierop. We kunnen eens kijken wat er gebeurt als ik een lagere toon doe. Zoals op deze manier. Dan triggert hij ook met de stand DC of LF. Dat is wel een probleem dus. Dan triggert hij dus niet. Maar weer wel met een andere tijdbasis. Dus soms wel, soms niet. Er is misschien nog iets te doen hier. Ook bijzonder. Geen idee. Misschien dat als we hem niet
alternaten maar choppen zetten. Nee. Staat wel stil. Nou, leuke uitdaging. In ieder geval moeten de knoppen gereinigd worden. De printplaten zijn nog behoorlijk vies. Er zit een dikke laag troep op. Dus die zal schoongemaakt moeten worden. En daarna gaan we gewoon eens even verder kijken wat er werkt. Ik dacht deze print te demonteren door de 4 schroeven los te draaien. Dat heb ik ook gedaan, maar gezien de hoeveelheid bedrading die eraan zit en die toch vrij kort is aan de andere kant, kon ik hem er niet afhalen. Kunststof plaatje verwijderd en alles met een kwastje gedrenkt in alcohol schoongemaakt. Andere kant ook. Dat ging dus nu iets lastiger omdat ik de printer niet uit kon halen. Flink schoongemaakt. Waarbij me nog opviel dat er hier een weerstand aardig verkleurd is. Dus die moet ik nog even in de gaten houden, even meten. Deze print heb ik ook op deze manier schoongemaakt. Het kwastje, alcohol en dan met een doekje wat napoetsen voor zover je ertussen komt. Desnoods ook een beetje op de top van het kwastje. We zien verschillende condensators die vervangen zijn. Nogmaals, deze kant ook schoongemaakt. Nog meer condensators die vervangen zijn. Onderkant viel mee qua vuiligheid. Wel eens hier blijkt hier een gebroken connector te zijn. Dat is ook een beetje onhandig bij dit apparaat. Dat hij geen uitsteeksels heeft aan de achterkant. En ook geen uitsteeksels heeft aan de voorkant. Dus je kan hem niet op de voorkant zetten of op de achterkant zetten om verder te servicen. Dus tot zover. Het stofverwijderen heeft meerdere redenen. Eén is omdat het natuurlijk een elektronische werking kan hebben. Dat het een lekweerstand heeft door de vervuiling. En een andere mogelijkheid is stankvermindering. Als je veel stof hebt, oud stof wat zich ophoopt, vettig wordt, dan kan dat best wat stank gaan veroorzaken. Ook zag ik dat hier de netentree is vervangen voor een Euro-connector. Daar ga ik ook denk ik iets met kabelschoentjes doen om het geheel toch iets veiliger te maken. En weer aangezet, waarbij ik het signaal wat uit de oscilloscoop zelf komt gebruikt als meetsignaal. Daarop is een blokgolf te zien. En als je draait aan de verschillende knoppen, dan zie je dat er rare verspringingen zijn. Nu draai ik hem naar beneden, nu draai ik hem langzaam omhoog. En dan zie je dat er rare verspringingen zijn. Dit is dus typisch een geval van een vuile potmeter. En datzelfde heb je ook met de schakelaar. Als je dan een beetje rommelt aan die schakelaar, dan zie je ook wat het een en ander verspringen en dat zou dus niet horen. Het lastige is alleen dat dat moeilijk schoon te maken is. Want het zit daar in een extra compartiment. Dus dan ga ik toch even kijken hoe ik dit kan doen. Misschien dat een heleboel keer heen en weer ook al soelaas biedt. Ik ga dat gewoon proberen. De positieregeling heeft verder geen problemen. Dit is dan kanaal 1. En hetzelfde doen we natuurlijk ook voor kanaal 2. Triggeren doet hij wel. Ik denk dat als het schakelaars weer flink gebruikt worden, dat hij het dan toch wel weer gaat doen. We gaan het proberen. Iets anders wat duidelijk niet goed is, heeft te maken met de uitlezing.
Normaal gesproken is het een hokje is per stand hier. Dus er staat nu op 2 volt. Dit is het ene kanaal. En die andere staat ook op 2 volt. En dat is het andere kanaal. Die zouden dus over elkaar heen moeten vallen. Dus één van de twee geeft te veel of te weinig aan. Of ze wijken allebei af. Daar zal ik dus een heel net signaal voor moeten gebruiken om te kijken welke van de twee afwijkt. En of allebei de versterking bijregelen. En gelukkig is het service manual en het schema gewoon op internet te vinden. Dus kom ik daar vanzelf wel uit. Nog even ter illustratie hoe vast te stellen is welk kanaal welke spanning aangeeft. Met de universeelmeter stel ik vast dat ik 12,3 volt DC erop zet. Ik heb de koppeling op DC gezet. Ik heb voor beide kanalen de spanningen op 2 volt per hokje gezet. De traces al bij onderaan. Ingang 1 en 2 met elkaar doorverbonden. Deze schakelaars staan op ground en als ik ze op DC zet, dan zie ik dus voor beide traces niet 12 volt. 2, 4, 6, 8, 10, 12 en een klein beetje. Wat keurig overeenkomt met 12,3. En de andere geeft dus duidelijk veel te veel aan. Welke is dat? Kanaal 2. Kanaal 2 geeft dus duidelijk te veel aan. Kanaal 1 bijna goed. Dus in ieder geval zal daar iets aan de versterking geregeld moeten worden. Het afregelen zelf. Ik heb in het schema gevonden dat op deze print een gaatje VR1 voor kanaal 2 is en VR2 voor kanaal 1, om het lekker makkelijk te houden. Het is een potmeter door een printplaat heen, waar een baantje loopt. Dus ik heb op een schroevendraadje heb ik een stukje krimpkous gedaan, dat het in ieder geval geïsoleerd blijft. En ik sluit vervolgens op het kanaal 0 volt aan, dus niets aan. En dan zet ik hem op de onderste streep. En zodra ik er DC spanning op zet, en in dit geval 12,3 volt, zien we dat hij, omdat hij in de stand 2 volt per hokje staat, 2, 4, 6, 8, 10, 12 en een half staat hij nu. Dit is kanaal 1, dus moet ik potmeter 2 hebben. En dan kunnen we zien dat we die dus wat kunnen verdraaien. In dit geval kunnen we hem dus op 0,3 zetten. Er zit toch wat vervuiling in die potmeter, denk ik. Dus dit is het eigenlijk. Het afregelen van de versterking per kanaal. Nadat ik de kast had dichtgeschroefd, realiseerde ik me dat naast de amplitude ook de sweep frequentie misschien niet helemaal juist zou kunnen zijn. Ik heb daar een eenvoudig cameraatje voor als videobron. Die video sluit ik af hier met 75 ohm. En het gaat kanaal A in. En wat we dan zien is dit. De syncpuls, dat zou 64 microseconden moeten zijn. Nou, dat komt heel goed overeen met de stand hier waar de screening vanaf is. En er is ook nog een stand waarbij hij het video gewoon laat zien. Dat is deze. Even synchroniseren weer. Ook dat werkt. En inderdaad, de FrameSync is een stapje verder. En ook die is wel stil te krijgen. Weet je, verder ook allemaal
goed op die manier te doorlopen. Het werkt allemaal. Op deze manier is het ook nog goed te zien. Dus de 64 microseconden klopt wel, dan zal de rest ook ongetwijfeld nog wel kloppen. En daar laat ik het daar eigenlijk bij. Zit alleen nog even met zaken als de screening, die er gewoon helemaal van afgesleten is. Daar ga ik dus nog een sticker of iets dergelijks voor maken. Kijk, de rest is wel eigenlijk allemaal goed en leesbaar. Maar men heeft kennelijk heel veel aan de tijdbasis gezeten. Dat is een ander dingetje waar ik aan ga werken en misschien nog een filmpje van post. Voor nu laat ik het gewoon even zo. Oscilloscoop is wat mij betreft klaar.